Wijkbus voor Brugske. MMSK, nieuwe voorzitter. Het is vandaag 10 september, dit is het PLMA-journaal. De schoonmaakkosten in het vernieuwde gemeentehuis vallen per jaar €72.000 hoger uit. Vanwege de komst van flexwerkplekken moeten de bureaus voortaan iedere dag worden schoongemaakt. De meeste ambtenaren hebben geen vaste werkplek meer. Ook zijn er na de renovatie meer toiletten in het gebouw bijgekomen. Daarnaast vragen het vele glaswerk en de nieuwe vloerbedekking en gordijnen om een specialistische reiniging. De hogere schoonmaakkosten worden deels gecompenseerd door kostenbesparingen op andere facilitaire budgetten. Brugske heeft sinds vandaag een wijkbus. Wonen Limburg heeft deze bus aan het wijkplatform Brugske overhandigd. Wonen Limburg merkte dat er vanuit bewoners de behoefte was aan een bus. Een bus waarmee af en toe klusjes kunnen worden gedaan of wat spullen mee kunnen worden opgehaald. Toen bleek dat sommige busjes van Wonen Limburg werden vervangen, kwam de Woonstichting met het idee om een van deze voertuigen aan het wijkplatform Brugske te schenken. Zij zijn zeer enthousiast over de nieuwe voorziening. Wij zijn hartstikke blij met de bus. Ja, en hij wordt ook goed gebruikt, want Goed Goverrit maakt er een aantal keren in de week gebruik van. Er zijn al verschillende wijkbewoners die spulletjes weg moeten brengen en gewoon geen geld hebben om een bus ergens te huren. Nou, en dan doen wij dat gewoon laagdrempelig met onze bus erbij. Deelnemers van het project Go For It waren vandaag de eerste gebruikers. Zij leenden het voertuig voor een verhuizing. De wijkbus is in principe bedoeld voor allerhande klusjes. Wij gaan voor onderhoudswerkzaamheden kunnen ze hem gaan gebruiken, naar het milieustation, voor een verhuizing. Ja, voor allerlei doeleinden kunnen we die bus gebruiken hier in de wijk. Zijn er nog bepaalde voorwaarden als mensen de bus willen huren? Ja, dat ze hem schoon terugbrengen en netjes houden, zonder deuken. Dat moeten wij ook. Dus. Er zijn nog enkele andere voorwaarden. Zo mag er met het busje niet naar het buitenland worden gereden en is de voorziening niet bestemd voor personenvervoer. De wijkbus is geschonken door Wonen Limburg, maar dat betekent niet dat de organisatie niets meer te maken heeft met het project. Nou, we hebben ook vanuit het sociaal activeringsprogramma in Brugske een bijdrage gedaan om deze bus mogelijk te maken. En van daaruit proberen we wel om te kijken dat zo'n bus ook in de toekomst ook door kan gaan. Dus niet afhankelijk is van een bijdrage vanuit Wonen Limburg of vanuit het sociaal activeringsprogramma, maar het gewoon ook zelfstandig kan draaien. Dus in die zin zijn we wel betrokken bij het wijkplatform hierbij. Mensen die gebruik willen maken van de voorziening moeten contact opnemen met het wijkplatform. Het is overigens niet de bedoeling dat de bus een concurrent wordt van een regulier busverhuurbedrijf. Mensen die onze doelgroep zijn, mensen die van ons het busje kunnen gebruiken, die kunnen de bedragen die er bij anderen voor staan niet betalen. Vaak hebben mensen niet eens een rijbewijs, dus dan kunnen ze sowieso geen kant op. Wij leveren de chauffeur op vraag erbij. Dus het is gewoon zo laagdrempelig en zo goedkoop dat mensen daar wel gebruik van kunnen maken en van een huurbus niet. De aankomende tijd wordt de wijkbus al regelmatig in gebruik genomen. Hoe lang het project gaat lopen is niet zeker. Over een jaar wordt het verloop van de wijkvoorziening geëvalueerd. De VVD neemt niet deel aan de excursie op vrijdag 13 september naar het Cultuurhuis in Hoofddorp. Fractieleider Ingeborg de Barbanson meldde in de commissie Welzijn er geen enkele meerwaarde in te zien. De Barbanson meent dat Hoofddorp niet te vergelijken met Venray is. Daarnaast vindt zij het een te dure onderneming voor het project Cultuurhuis, waarbij naar eigen zeggen ieder dubbeltje moet worden omgedraaid. MMSK Sint-Petersbande heeft een nieuwe voorzitter. Na een tijd zonder voorzitter te hebben gefunctioneerd, is Jorg Vermeulen uit Venray sinds kort de nieuwe voorman van de vereniging. Vermeulen werd gevraagd toen hij vrijwilligerswerk verrichtte tijdens het bevrijdingsconcert. De voorzitter is nieuw in de muziekvereniging en daarom is hij nu hard aan het studeren om te weten hoe het met de vereniging staat. Want ik wil dan toch alle ins en outs van de club kennen natuurlijk. Ik weet dat ze zeer binnenkort een intrek mogen gaan doen in het nieuwe gebouw, voormalige Dingensgebouw natuurlijk. Ze maken nu gebruik van een tijdelijke huisvesting
6 jaar, dus dat is al een hele tijd, van handboogvereniging Diana. En daar gaan we dus afscheid nemen en gaan we naar een nieuwe verenigingsgebouw. En dat is ook wel een leuke uitdaging natuurlijk. Mensen kunnen Jorg Vermeulen kennen van carnavalsvereniging De Pila's. Hij heeft 9 jaar in de raad gezeten. Daar stopt Vermeulen nu mee. Daardoor is er ook ruimte voor de nieuwe functie bij MMSK. De onervaren voorzitter heeft een aantal speerpunten voor de vereniging. Speerpunten is natuurlijk het uitbreiden van de stabiele basis die de MMSK dan toch heeft. Net als alle andere muziekverenigingen, last van teruglopende ledenaantallen, de financiën, allerlei subsidies worden stopgezet. Het was toevallig vandaag nog op het journaal dat gemeentes 6,1 miljard tekort komen in 2017, dus die gaan bezuinigen. Dus ja, dat zijn wel zaken die bij de kop gevat moeten worden en ja, daar gaan we dus voornamelijk mee bezighouden. Voor de kerstverse voorzitter Jorg Vermeulen een grote uitdaging dus. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn langdurige perioden met regen. Morgen overdag is het geruime tijd bewolkt en regenachtig. Er kunnen ook buien met onweer vallen. En het kan in de namiddag ongeveer 17 graden worden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.